Nou, dat doe ik dus allemaal aan, maar ik had er panties onder. Maar in die panties zaten ook naden, dus dat kon eigenlijk niet. Toen zei Nol, nou, zo zal dat toch niet opvallen. En de volgende dag lag ik bij iedere sigarenboer op de cover. Dus het was erg opgevallen. Ja, zal denk ik de vrouw die dat ontworpen heeft, Marlies Dekkers, niet zo erg gevonden hebben. Die is hier. Goedemorgen. Hallo. Samen met Marlies ga ik naar België, naar het plaatsje Schellebellen, vlakbij Dendermonde, waar haar zinnenprikkelende ondergoed wordt vervaardigd in een ambachtelijke corsettenfabriek. Waarom ben je dat nou hier gaan doen, in België, in deze fabriek? Nou, omdat hier is het ambacht, zeg maar, van BH maken en van slips en van corsetten. Doe je alles met de hand nog? Ja, de heel ambachtelijke manier wordt gemaakt. Heel goed. Echt vakkennis. Mm-hmm. Ja, en dat had ik echt nodig, want het is veel moeilijker dan een gewone BH maken, de spullen voor mij. Het is omdat ik dingen weglaat en het toch perfect wil hebben. Zodat je balanceer je echt op randje van wat technisch kan of niet. Wat vond die directeur daarvan toen je hier voor het eerst kwam? Ja, die moest toch even. Het was natuurlijk wel even kijken. Het lag helemaal anders. Afwerkingen waren anders, modellen waren compleet anders van hetgeen men natuurlijk gewoon was van te gaan produceren. Ja. Ze waren dusdanig anders dat op bepaalde dagen of bepaalde momenten ons mensen naar hier toe kwamen. Die zeiden, maar steken wij dat nu juist in elkaar of hoe zit het eigenlijk? Want wat dachten ze dan? Dat er stukjes... Dat er stukjes te kort waren of stukjes te veel waren, wat de voor- en de achterzijde was. Er was hier een apart ateliertje en daar heeft hij eerst met een paar dames over gepraat. En, of dat wel kon. Of dat wel kon. Of dat wel door de beugel, de Belgische beugel kon. Rotterdam is dit jaar culturele hoofdstad van Europa. En een van de evenementen die in dit kader elke maand terugkomt, is de Reus van Rotterdam. Iemand die ervoor zorgt dat Rotterdam in de aandacht komt of blijft. In de maand van Valentijn is de Reus een vrouw die met haar bijzondere mode internationaal furoren maakt. Lingerieontwerpster Marlies Dekkers. Welkom Marlies. Jij bent dus de februari Reus. Dan mag je als Reus zelf een programma samenstellen. Kun je in het kort vertellen wat jij gaat doen? Vanavond heb ik een marathoninterview met Ronald Kippaert. Morgen een tweegesprek met Hans van Manen. Ja. En donderdag een filosofieles over het verband tussen bataille en lof der zotheid van Erasmus. Vrijdag ga ik een uurtje zelf radio maken. Nog nooit gedaan, dus dat wordt spannend. Ja, leuk. Ja, en zaterdag twee grote modeshows met een VIP-party. En het is helemaal wat jij wilde, hè? Ja. Dit is dus jouw week. Ja, er zijn wel vaste elementen, dus het is altijd een marathoninterview, een held. Nou, mijn held is Hans van Manen, dus het is zeg maar een thema. Jij mag dan uitzoeken wie daarvoor uitkiest. Leuk, hartstikke heel leuk. Ja. Ik ben helemaal verliefd, het gevoel zo. Ja, het is echt een feestweek voor jou natuurlijk. Dit setje waar ik het over had. Kijk, dit is ook embroidery, dus ook borduursel, maar gewoon modern en strak. Dus niet zo bloemetjes en heel overdadig. Kijk, en de achterkant is dan gewoon heel sexy, heel grafisch. Maar ik vind het gewoon wel heel Nederlands, want het is toch echt Mondriaan, zeg maar. Dat zit gewoon in iedere Nederlander. Dat zie je in alle... Dat zie je ook in de meubels. En ik vind altijd, je ziet zo wanneer iemand Nederlands is, dat haal je er gewoon uit. De dag van de show. Dat zijn twee dingen tegelijk. Het is heel hectisch, maar aan de andere kant ook een hoogtepunt. Dus het is heel leuk, want alles valt in elkaar. Dus het is een soort puzzel. Van je bent. Kijk, als je schilderij maakt, dan is het toch zo. Dan is het, zeg maar, op een gegeven moment is het af. Weet je wel, het is een ding. En bij mij als lingerie op een kapstokje, dat leeft niet. Dat is niks. Weet je wel, dat is zomaar een lapje stof. En pas op het moment dat daar een vrouw in gaat, dan, of een man, dan komt het tot leven. Dat lijkt me zo raar, als je een publieke figuur bent en de politiek ook nog, dan moet je dat ergens gaan kopen. Spreekt u dan na werktijd s'avonds af dat er niemand in de zaak is? Kijk, het handige is dat ik in Friesland woon en de winkels waar ik daar kom, die kennen me al jaren. Ik heb een heel vast winkel waar ik altijd mijn spullen koop, alles overigens maar. Welke dag gaat u het dan kopen? Op zaterdag natuurlijk, dat is de enige dag dat ik vrij ben. Dus, of in de vakantie, maar winkeliers zijn er heel discreet mee hoor.
Ja. Wat zeg je niet? Winkeliers, die lingerie verkopen, zijn heel discreet met doorgeven, doorsluizen van dat soort informatie. Hey, over jouw lingerie. Jij gebruikt soms ook zelfs gedichten van Baudelaire. Hè? Echt teksten die je erop kunt lezen. Waarom doe je dat? Nou, ten eerste vind ik schrijvers heel inspirerend. Dat is voor mij heel belangrijk, maar ook muziek en dans. Ik vind, het ordent mijn gedachten. Het kan altijd, het creatief proces kan heel chaotisch in je hoofd zitten. Als ik dan ga lezen en mooie muziekstukken hoor en, of een mooi dansstuk, dan kom ik in een bepaald soort stemming of mijn gedachten, die worden op een bepaalde manier geordend, van waaruit ik verder kan denken. Dus dat is voor mij heel belangrijk, voor het creatieve proces. Maar wat moet je zelf of je partner met een gedichtregel van Baudelaire? Wat doet het met je dan? Ja, het voelt gewoon. Is het chic? Het is natuurlijk chic, maar het voelt ook heel speciaal. Ik heb nu zelf een BH bijvoorbeeld met een gedicht van Baudelaire. Toen ik die voor het eerst aan had, hield het een neiging om tegen je te zeggen: moet je eens kijken. Het is gewoon natuurlijk heel leuk als je. Het is leuk voor jezelf, maar het is natuurlijk ook heel leuk als je partner confronteert met, nou, je trekt iets uit en dan denk je van, hele dichtregel op. Het is ook humor. Het is ook, ik vind, je moet ook op een bepaalde manier. Je moet om lingerie ook kunnen lachen. Ja, niet van bulden lachen, maar ik vind net zo'n kleine glimlach, vind ik goed. Ik heb het ook wel eens in het kruisje, altijd katoenen kruisje voor de hygiëne in strings of slips. Heb ik Never Ever Be Sober laten printen. Nou, dan had ik zelf al heel veel lol in het idee dat je op de toilet en die dames zo, weet je, never ever be sober. Staat aan de binnenkant. Staat aan de binnenkant, niemand ziet het. En aan de buitenkant in spiegelbeeld. Ja, nee. Nee. Jullie noemen het ICT, maar ik noem het gewoon computers. Toen voor het eerst ook gebeld werd van, wil je iets doen over ICT? Had ik zoiets van, wat is dat dan? Blijk ik dat dus heel de dag te doen. Ik studeerde op de Kunstacademie, Breda op Sint-Joost, mode gedaan. Toen ben ik afgestudeerd en toen heb ik eigen bedrijf opgestart in 1993. Toen ben ik productie gaan zoeken, dat was in België. En waar ik eigenlijk gelijk tegenaan liep was het ongeorganiseerde wat in Europese bedrijven, dat soort bedrijven in ieder geval aan de hand is, want ik wilde. Ik ontwerp dus lingerie en een fabriek wat lingerie maakt, die zijn eigenlijk allemaal weggeconcurreerd door het Verre Oosten. Maar omdat ik aantal nog zo klein waren, moest ik naar een fabriek in België. Alleen al een factuur maken, daar zaten ze voor mijn gevoel een dag op. En dus toen had ik zoiets, ja, dat zit natuurlijk wel allemaal in die prijs, omdat ze gewoon totaal niet geautomatiseerd waren. De communicatie was heel luxe, het was de fax. Nou, dat werkt dus eigenlijk helemaal niet goed. Toen merkte ik dus van met die constructies, als ik mijn bedrijf had opgezet, kon ik gewoon niet verder groeien dan 40 winkels. Dat was gewoon mijn maximum. Ik liet de spider BH maken. Dat is het allermoeilijkste wat er ooit bedacht is, geloof ik, in lingerie. Het zijn allemaal verschillende bandjes. En dat is per bandje één bandje en er zitten zeven. En één is zeg maar 4 millimeter, de ander 5 en de ander 6 en dan weer 3 en dan weer 2. En dan komt er nog een bandje overheen die zo ook allerlei maten moet hebben. Nou, als je dat kan maken. En dat was de eerste keer, dat was het eerste wat ik bij ze liet maken. En het was gewoon alle 1000 exact hetzelfde. Nou, ik wist gewoon niet wat ik zag. Toen zijn we samen gaan werken. Nou, toen heb ik echt op mijn tenen moeten lopen, want als een bedrijf zo professioneel geregeld, georganiseerd is, dan moet je dus mee. Want anders zitten jullie daar te klunzen. Nou ja, iedereen heeft zo zijn eigen voorkeur. Ik heb er minder mee dan misschien gewend zou zijn vanuit het werk van mijn buurvrouw. Maar weet je, dit zijn bloedmooie dingen. Dat vind ik beeldschoon. Maar wat je net zegt, ja, een man wil meteen naar het eindpunt.